Grutte pielken, lietse knallers of een mooie sierpot. Het is weer de tijd van vuurwerk. Maar dat moet vanzelfs wel veilig wezen. En daarom jouwt deze Ljouwerte vuurwerkhandel het vuurwerkles aan Ben. Afstand houden. Kijk, hier nog een keertje. Kijk. Let op de hele omgeving om je heen. Als je gaat weggooien, dat er geen mensen voor je staan. Bij die les krijg je ook nog een vuurwerkbril. Oh, gaaf. Dat is wel handig. Mijn oude die was net te klein. Dus je gebruikt hem wel? Ja, ik gebruik hem elk jaar. Het is wel zo veilig. Ja, wij moeten dit altijd van onze vader. Want anders mogen we het ook niet afsteken. De neef van onze vader die heeft ooit een ongeluk gehad met vuurwerk. Die heeft zijn ogen nou uit. Dus vandaar dat we nou vuurwerkbrillen op moeten. Want hij wil dat bij ons niet, dat het ons overkomt. Kijk, wij zijn opgegroeid, de brilletjes bestonden allemaal niet bijvoorbeeld. Kijk, dat is het eerste waar je aan voldoen moet, doe dat brilletje op. En dat moeten we de jeugd nu leren. Dat zijn we hopelijk over een jaartje of 10, 15 zover, dat iedereen het standaard doet. En ik heb zoiets van, je moet ergens beginnen. Laten wij gewoon ermee beginnen. Ja, het is voor je eigen veiligheid. Als je niet weet hoe het werkt, nou ja, dan kan je zo een oog missen. Voor de lessen zijn we gekomen, ja, en een beetje instructie van, voor hem. Dan, hij wil graag straks vuurwerk afsteken met oud en nieuw. Ja, veiligheid staat boven alles.